meter 70, de nummer 312 tweeleenders uit Liesel, een volgende zijgelegen bij 64, twee stalen en Liesel in de lijst 75 meter 06, en dan komt er daar als derde kopperlijn in de stand der deuren met een Fiat 57. Die heren boven is Florida. Noodzakelijk is om naar de roltrol achter te leggen. Vraag even aan de kant. Want nogmaals, u kunt absoluut zelf van op mij doen, omdat mocht hier even anders gemodelleerd worden. En op dit moment zien wij dus inderdaad zo'n combinatie. Meer wegen dan 5, wat zeg ik dan, 5.700 kilogrammen. Die daarvoor is een hele aangedreven standaardklasse 5,7 tot 8.000. Alle sterke mannen die wisseling die wij even doorkrijgen tussen Sander Roosem en Johnny Jansen, de MS, de beide MS, dat die inderdaad correct zijn. Zonder problemen loopt hij door naar het eind. En u zult zien dat inderdaad die bak op die afstand bovenaan zit. We trekken met 10.000 kilogrammetjes in de bak. Omheen zo'n heideoog, wel dat is een gewicht onder van 1000 kilogrammetjes. Pas verloren daar. Hoe is het niet? Die zit eruit. Valt nou schut, schiet het nog maar gelijk. En die je weer een bieter heen. Hij valt nou schut, eet me niet, schiet het nog maar gelijk onder schaap. Ja, het is voor een kruisje vloggen. Hey Jan, een trekker met een Ik ga niet contracteren. verleden in die zin, ik denk dat Nederland trekkertrekland is op. Ja, en ik moet u zeggen dat ik mij niet scheel aan de op dit moment in Nederland genoegen mag maken. Ik zoals gezegd in Nederland het genoegen mag maken met een unieke combinatie te rijden. Waarom uniek? Wel, dit zal is mijn gegevens op aanpassen. Want uiteindelijk horen we dat veelal tijdens de wedstrijd. Ik probeer mijn gegevens altijd zo goed mogelijk bij elkaar te houden en te krijgen.
En de foute berichten die we doorgeven wel, dat merkt u, dat wordt ogenblikkelijk tijdens de wedstrijd gecorrigeerd. Daaraan kunt u ook merken dat ik met name met deze combinaties niet zoveel op de hoogte ben. In ieder geval, waar Jan Jensen mee gaat draaien. Nodig om de sleepwagen eigenlijk een goede afstelling te geven. Maar u ziet het ook, deze launching natuurlijk, die heeft er geen enkele moeite mee om een boel neer te leggen. Wij zullen deze heren straks weer terug. Wel, dat is allemaal heel erg makkelijk, want deze Jan in de Boel met zijn vele trekervaring. De dag dat supervetten met Martin Tussenland. Martin Tussenmans wel, die mag het vroeg maken om burgerlichtjes een boel te realiseren. Ja, dan geen voordelen van anderen. Toch trek jij dat na 70 meter en 46 centimeter. 70 meter en 46 centimeter heeft hij het af moeten leggen tegen de weerpachtigheid van de Lucky Luke sleepwagen. En ik heb zo maar het vermoeden dat Kees Kijkhout zich van alle geweld wat de sleepwagen ook wil produceren niet zal aantrekken en dat hij gewoon de getrouw een vol gaat rijden. Ja, u ziet het. Een vergissing is nou gemaakt. Want Kees laat het afweten. Kees laat het afweten ten opzichte van de Superspetter en Asterix die beide wel een boel hebben staan. Maar dan Kees met een Scooby-Doo voorzichtig in de buurt van de 80 meter. En ik krijg altijd nog een stuk of 50 ontbreken. Maar dat is namelijk de combinatie die zo lekker vaart en
probeerde wel de baan nog te smeren door wat water uit de radiateur met name voor op de baan te gooien. Maar ja, dat is niet gelukt en daarmee is dan de kracht en de macht van met name Supervetter en Uitrik in deze Supervetter en Uitrik die ook tijdens de normale A-wedstrijden wel een keer rijden. Met name Uitrik is daar. Kom op en gaat daar los. De bak is in ieder geval niet te verzet, want die kwam inderdaad op 75 meter bovenaan. Dus wij draaien in F de 4 en we hebben de 6 blokken in de bak. En het is Henk en de Boel met name die hier, laat ik zeggen, onder zijn of met de 2 gaat. De gewone tractoren, maar niet anders dan het toerental van de motor. Dat daar wat aan mag worden veranderd. En in de Corvette is 33. En die daar achter in de 50 meter, nou pak ik bij minder in de 50 meter, toch even weet dat die sleepwagen van de Lucky Luke. En ik dacht, maar als ik dat hier zeg, jongens, moet jullie mij even helpen. Ik weet nog steeds ervoor dat hetgene wat op maat is aangeleverd, dat dat inderdaad ook op die plek wordt vastgezet, wat de ontwerper deze ene Pieters heeft gedacht. Hier zijn ongeveer een maandje of 9 à 10 bezig geweest met het eerste ontwerp van deze trekker. Wat zeg ik van deze sleepwagen. En ze zijn daarna natuurlijk voortdurend bezig geweest om die constructie aan te passen. Ja, u ziet het, de leidersplas die wordt opgenomen, die wordt gepakt, want de afstand is verbeterd. En Ben van de Klunder wel, die heeft er maar druk mee. Want Ben die zal de grond onder de voeten nodig. Hij rijdt overigens nog vrij kleine wielen voor een zo grote trekker. Toch heeft deze combinatie, althans volgens de weegbruik, niet meer dan 2,4 ton. Het zou dat wel zo zijn, dan had hij niet meer mee mogen rijden. Maar dat doet hij dus wel. En met zijn kleine wieltjes gaat het eigenlijk helemaal niet verkeerd. Hoewel wij dat nog goed moeten vaststellen dat de heer Van Dijk wellicht met een andere vertelling zijn plenair van eerder de grond in heeft gedreven dan dat hij dat van plan was. En ik zou me nog veel meer stellen dan deze warmman en niet doen. Want die andere is een Volvo 600, dat is niet eens nou voor in de grond, is geen Hanema. En het is mijn Corvette, gewoon weer Leender. Weer Leender dat niet zo met zijn Volvo BM. Of nee, het is geen Volvo, het is nog de echte oude BM. De Bolinder Mundo. U weet dat misschien maar jaren terug. In Zweden met name, meneer Bolinder. Die maakte van die hele grote combines en dat soort dingen. Meneer Mundo die bouwde tractoren, dacht ik, maar misschien dat de volgorde even verkeerd zijn worden, dat het andersom was. In ieder geval, deze beide heren die zochten een samenwerkingsverband en toen kregen wij de Bolinder Mundo. Die fabriek werd later overgenomen door een Volvo. Toen krijgen we de Volvo BM, de Volvo Bolinder Mundo. En ik zal zo vandaag de Volvo zijn uit de stal van Bolinder. Het is daar heel rustig in die grond bij deze pompen, dat zijn zo van deze kant af, meneer dacht ik dat het Firestone waren. Want de Firestone wel die heeft als specialiteit dat de knoppen op de banden onder de hoek van 20 graden staan. In tegenstelling tot alle andere banden waar de kop onder een veel scherpere hoek staat, kan deze Firestone nageroepen rechtop. En ik krijg
heel driftig aan het stuk geloof ik inderdaad een aantal Firestone kan ontwaren. Maar dat kan ik helaas nog even niet. En het zijn geen Firestone, want ik denk dat er Alliance op staat. En overigens inderdaad Alliance. Ze zijn in Nederland niet meer nieuw te koop. Als je wel eens een keer naar de circus gaat, wel dan ziet u deze Hanomag tractoren. Met name kom je nog tegen, omdat deze tractoren een enorme hoge vegsnelheid konden bereiken, waardoor ze met name voor transportdoeleinden eigenlijk uitstekend geschikt waren. Maar deze Hanomag wel, die kruipt nog eens even rustig door de 60 meter heen. Kruipt naar de 70 meter. En de vlag van de leider hoeft net niet verzet te worden, want dat zal centimeters werk zijn. Het zal centimeters werk zijn. Ja, nou is het dan en deze de Hanomag. Verdorie, heeft geen verkeerde naam, want we zijn al Nederlands A-kampioen geweest, maar deze afstand is de wegwijzing te korten. En daarmee hebben we dan in de persoon van de heer P. Kuipers uit Bakel met de volgende 600 hebben we dan een nieuwe kampioen, een kampioen.
100 meter vol.
hetgene wat is voor de nacht bewaarheid. De hele finale is een halve finale geworden, want er zullen er nog meer zijn die door die 100 meter lijn heen duiken. Hoe om een vogel uit weg te slepen. Zo onder andere geen dekker van de dag al sector. Het spits is gaan we natuurlijk even proberen. Hij weet het wel ergens te zien. Maar ik denk dat hij nu zeker weet dat hij die pogingen wel kan verstaken. Want die vogel zit er voor hem. Niet meer in. Jan en het gaat op tijd is groot, want de dag 1 keer in de wereld is goed, maar 2 keer in de wereld wordt. Ja, en Jan die kijkt weer tegen de... Daar pakken wij eventjes 3 mannen voor 2 gouden uitwisselen met hun eigen. Jullie van de woord laten doen op de normale 600. En dan gaan we dan met de eerste trek de finale in. Voor te gaan door de heer 2 van de Moorslaatdeuren met een salaris 600. Dit is ook zo'n hele echte ouderwetse belaris. Zo'n belaris waar de spijkers en de rechtslaan op de pad worden zo achter het ijzergordijn vandaan gekomen. De rustige tekst staat er op de motorkap. En zo vind je hem hier. En zo. Ja, en nu wordt de Fiat onderweg. De Fiat
van de heer Van der Schans. En of de heer Van der Schans in een Dodge stapt of dat hij nou in een Fiat stapt, dat maakt niet uit. Hij heeft dezelfde karakteristieken dit. Neigt over rechts. Kijkt over zijn rechtervoorwiel die toevallig dat spoor aangeeft wat hij zelf heeft gekozen. En of hij nou wel of niet gladde voorband heeft, dat maakt in dit geval helemaal niet uit, want hij mag die voorwielaandrijving toch niet gebruiken. En als u aan deze wielen toevallig denkt dat voorwielaandrijving aan zit, wel, dan bent u een buitengewoon knappe concurreur. Want voorlopig geeft alleen het profiel nog maar aan dat hij mogelijk geschikt zou zijn voor een voorwielaangedreven trekker. Maar hier zit toevallig even niks aan dat de zaak in de weg zou kunnen staan. Hoogstens even de Schans die de zaken verkeerd beoordeelt. Maar ook dat zal hier niet gebeuren. 60 meter 41. En het is de Eichler. De Eichler die daar straks in de tweede plek zat. En dieper en dieper. En het is er ook nu definitief over. En daarmee zal hij denk ik zijn tweede plaats die hij vanmorgen had, zal hij behouden hebben. Nummer 9, nummer 10. Nummer 11. En nummer 12. De Belarus, de oude Belarus. Dan moet je dat niet afschermen en wel straks weer. Als het blijft hangen, hij wil naar voren. Dat zei het toch wel. Ja, hij doet het slecht. Zeker, en weten u dat de leiders en wisselen starten klaar af. En de waardag die laten er natuurlijk even niet bij zitten. Later is een combinatie die wij ook in we zitten nu eens een keer een andere achterbrug te noemen, een Rockwell achterbrug in. We zitten de Fuller versnellingsbak in. En er is een Veldhuizen 13 inch koppeling in.
combinaties dat ik daarbij te maken had met een dag 1160. Op een rijtje. En ook voor deze boemer. Want u weet dat alle tracks die in de eerste keer geen boel maken, die mogen dat een keer overdoen, dacht ik. Deze Scania V840 gereden combinatie. Staat er nog geen. Dus bent u geïnteresseerd, wel met schroom u niet. Camille Stuer heeft zijn Scania V840 heeft hij te koop. Hoe zij nou zo'n trekker verkopen wordt, hoe is het mogelijk, hoe is het mogelijk? Camille gaat een trekkerketen verkopen. Kunnen te volgen. Maar ik zie daar een aanvulling op kijken. Met nou even ongemeld komt dat in het streamer. Dat zullen we dus even bijkrijgen. Wij zullen het streamer daar eens even bijkrijgen. Ik mag vragen om een korte 5 dagen erbij te komen. Jij mag wel voor de tweede maand te trekken. En daar gaat hier vlak voor de geluidswagen een hele partij rode lampen branden. Dat zal ik kunnen houden dat er iets niet helemaal goed is en wij willen graag een sleeptrekker. Zeer enthousiast van uit te gaan. Toch grote problemen om daar die 100 meter lijn te halen. En voor het vriendje of dan Kees van de Wiek is het even niet. In het licht van de geluidswagen. Twee levens dat met hun combinaties klaar mogen gaan staan. Want de finale wordt na deze combinatie van die gehouden.
trouwens op de afbeelding die de sleepwagen heeft achtergelaten, dan ziet u dat die schroeven een centimeter of 2, nou pas of 3 zijn uitgeraaid. Dat de stok niet verzet op, dat is de stok. De vlek op de lieder of niet verzet te worden. De liedersvlek blijft gewoon stil staan. De teugeltjes voor in handen nemen. En Camille Vuur wel die gaat in de die dat mag wel kijken. Inderdaad voor mij de vlek op de lieder. Om het overwinning te pakken. Een fraai bevochten tegen rond de 70 meter. Achterin dus 60 meter tegen de brand. Daarmee de lade met 68 meter 55. Uit de wielen gereden. En we gaan kijken naar het spektakel. Jan van Alphen wat zo direct zo even gaat rijden. Jan zet helemaal. Jan van de Trekker. Maar dat wil je aan niemand verder vertellen hoor. Want ik vertel het alleen maar tegen de Caterpillar in. De Caterpillar heeft bij de trek van de sleepwagen dan. En de liefde dan zijn de sleepwagen niet beschikbaar. En dan gaan we even kijken hoe die bak naar boven. Nou die bak die komt naar boven. Die bak die komt naar boven, die komt hard naar boven. Hij moest een bak op de boven ik heb hier een premie van 2,25 gulden liggen. moet je wel gaan. Als hij het haalt. En je moet even kijken naar die grond. Als die grond niet beweegt onder die band, dan gaat het goed. Maar als hij wel gaat bewegen, dan gaat het fout. Dan gaat het fout. En het begint eigenlijk al een heel klein beetje. Moet je kijken, het begint al zijn beetje. Zie je? Hij begint al voren te trekken. Hij begint al voren te trekken. Zie je wat er gebeurt? En dan moet straks als hij daar ook in die bak lezen. Maar dan heeft hij het nooit één keer meer. Ja, nou kijk, nou gaat hij door. Nou is het spelletje af, want de bak is bovenaan. En dan zit er een klein beetje aan. Maar dat wisten we wel. Dat wist ik wel. En ik heb het wel. Als je er nou een werklust voor zet, haalt hij er doorheen. Maar we hebben geen werklust, dus dat kan ik makkelijk zeggen natuurlijk. 25 Hé, zet hem maar op! En ik neem aan dat dat voor de standaardklasse is. Hè? Ja, wat ik wou zeggen. Ik weet niet wie deze premie gaat krijgen, maar het is wel tussen de prijzen. Goed, vanavond om 8:30 weten we dat. Nummer 1 is geworden Asterix. Laat de boeren niet meer in. Ja, wie reed hem eigenlijk in de finale? Was het Marijn of niet?